Schouwen-Duiveland wacht met angst en beven de schadeclaim af voor Brouwers Eiland. Dat zou dus misschien wel meer dan €1000 per inwoner kunnen worden. En verder vandaag. Een eigen teststraat voor Duitsers. En kasteel vereeuwigd op munt. Goedenavond. De gemeente Schouwen-Duiveland hangt een enorme schadeclaim boven het hoofd voor het afblazen van Villapark Brouwers Eiland. 32 miljoen of meer. Na de zomer komt de advocaat van de projectontwikkelaar met een exact bedrag. De politiek op het eiland wordt er zenuwachtig van. Brouwers Eiland, 300 vakantiewoningen op eilandjes in het Grevelingenmeer. In november vorig jaar zei de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland definitief nee tegen dit project. Na jaren waarin het huisjesproject juist werd ondersteund door de gemeente, wil de projectontwikkelaar nu een forse schadevergoeding. De politiek in Schouwen-Duiveland wacht angstvallig af hoe hoog de claim zal zijn die Brouwers Eiland BV zal indienen voor het niet doorgaan van het huisjesproject. Het is nu al duidelijk dat die claim in de tientallen miljoenen zal lopen. Vraag is wel, had dit allemaal voorkomen kunnen worden? Ja, aan onze partij heeft het niet gelegen. D66 heeft tegengestemd en dat hadden natuurlijk de anderen ook kunnen doen. Zeker gezien de petitie die er lag met bijna 20.000 stemmen tegen Brouwers Eiland. Als de anderen, de coalitie dus, LSD enzovoort, daar ook naar hadden geluisterd, dan was er nu niks aan de hand geweest. Oppositiepartij D66 is altijd tegen Brouwers Eiland geweest. De VVD, sinds 3 jaar in de oppositie, was altijd voor. De liberalen begrijpen dat de projectontwikkelaar nu geld wil zien. Ik heb begrip voor de claim omdat het een hele zuivere zakelijke overeenkomst is. Die is opgesteld met beide partijen de handtekeningen eronder. We hebben te maken met een groot aantal partijen die voor het project waren en ineens niet meer. Ja, dat kan gewoon niet. Er is al een claim genoemd van 32 miljoen euro. De advocaat van Brouwers Eiland BV komt na de zomer met het exacte bedrag. Dat zou, zo laat hij Omroep Zeeland weten, nog wel eens hoger uit kunnen vallen. We hebben het over 32 miljoen, kan nog meer worden. We hebben natuurlijk maar 34.000 inwoners op het eiland. Dat zou dus misschien wel meer dan €1000 per inwoner kunnen worden. Reken maar uit wat dat per gezin is. Dus ik kan me voorstellen dat die niet blij zijn. Het zal nog wel een hele tijd duren voordat bekend wordt of en eventueel hoeveel Schouwen-Duiveland moet betalen aan een schadeclaim. Maar intussen hangt die claim wel als een soort zwaard van Damocles boven een gemeente waar het geld toch al niet tegen de plinten klotst. En dat is geen prettig vooruitzicht. Stads- en dorpsvernieuwing is een van onze grote posten. Hè. Daar hebben we 20 miljoen voor vrijgemaakt. Als je daaraan zou moeten gaan schaven, dat is niet uit te leggen. Maar dat kan in de knel komen door de claim van Brouwers Eiland. Alles kan in de knel komen met zulke claims. Simpel zat. Het gemeentebestuur wacht het indienen van de claim af en geeft vooralsnog geen commentaar. Er zijn weer 4 jongens opgepakt voor de reeks mishandelingen op Schouwen-Duiveland. Daarmee komt het totaal op 9 verdachten, van wie er maar 1 uit Zeeland komt. Ook deze 4 komen van buiten de provincie. Ze zijn 14 tot 18 jaar oud en opgepakt op campings in Scharendijken en Burghaamstede. De groep wordt verdacht van zeker 8 ernstige mishandelingen en een paar berovingen. De vele dode bergeenden die aanspoelden op de stranden van Walcheren zijn niet doodgegaan aan de vogelgriep. Dat zegt de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Waar ze dan wel aan zijn overleden is nog niet bekend. De Universiteit Utrecht doet het vervolgonderzoek en de resultaten daarvan worden op z'n vroegst volgende week bekend. Mensen wordt geadviseerd de dode beesten niet aan te raken. Een testlocatie speciaal voor Duitsers. Die heeft Renesse sinds vandaag. Buitenlandse toeristen kunnen niet bij de GGD terecht voor een coronatest. En de testen voor je reislocaties zijn alleen in Goes en Vlissingen. Daarom dacht een groep ondernemers in Renesse, we regelen er zelf één. Hij staat pal naast de GGD-testlocatie en is 2 dagen per week open. Overigens is Zeeland vandaag van rood naar oranje gegaan op de Europese coronakaart. Dat betekent dus dat we een gebied zijn met een lager risico op besmetting. In Nederland zijn maar 4 provincies oranje geworden, de rest bleef rood. Andere landen zouden nu het reisadvies voor onze provincie kunnen versoepelen. Vannacht is een voetganger ernstig gewond geraakt nadat hij was aangereden door een auto. Het ongeluk gebeurde om 2 uur in Renesse. Het slachtoffer is een 21-jarige man uit het Gelderse Doornenburg. Hij is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht.
In deze doosjes zit de nieuwste zilveren ducaat van de Koninklijke Nederlandse Munt, met daarop kasteel Westhoven in Oostkapelle. De munt werd overhandigd aan de burgemeester, die zeer vereerd was. Daar ben je een beetje trots op. Daarnaast mag ik ook nog als burgemeester voorzitter zijn van de Stichting Buitenplaats Westhoven. Dus ik mag ook deel uitmaken als voorzitter van het bestuur. Dus ik weet wat erin omgaat qua geld, de renovaties, het bijhouden. En dan is het fantastisch om in een landelijke rijtjes van kastelen Westhoven te hebben. De organisatie vond het niet moeilijk om te bepalen welk Zeeuws kasteel een eigen munt zou krijgen. Wij vonden dit kasteel meteen echt supermooi. Vooral de locatie is prachtig. Dus we waren meteen overtuigd van dit kasteel. De munt is vanaf vandaag te koop via internet. Meer dan 1000 essen gaan gekapt worden in het bos bij Rittem. Ze zijn ziek. Om het probleem te laten zien organiseerde Staatsbosbeheer een informatiewandeling. Als je in de kroon kijkt, zie je dat de kroon heel erg licht is. De es is van origine een boom die dus een hele volle kroon heeft waar je bijna niet doorheen kan kijken. Als je in deze kroon kijkt, dan kun je er eigenlijk heel goed doorheen kijken en je ziet ook dode takken zitten. Essentaksterfte komt door een schimmel die door de lucht verspreid wordt. En zo kan dus een heel bos aangetast worden. Dat kan een langdurig proces zijn. Maar in het Rittemse bos is dat dus al in een vergevorderd stadium. En dan zijn we dus genoodzaakt om die bomen te kappen voor de veiligheid. Over een paar weken wordt begonnen met het kappen van de essen. Het Rittemse bos zal er door de bomenkap heel anders uit gaan zien, is de sombere voorspelling van Staatsbosbeheer. Wat doe je als je biljarttalent bent en student bouwkunde? Nou, dan bouw je je eigen biljartpaleisje in je achtertuin. De 17-jarige Joris van Hetzelfde uit Driewegen, Nederlands kampioen driebanden bij de junioren, is er niet weg te slaan. In zijn eigen biljartzaal staat hij. De trofee van het Nederlands kampioenschap driebanden bij junioren. De winst was onverwacht, want Joris van Hetzelfde speelt nog maar 3 jaar biljart. En ik speelde dan tegen Tom in de finale. Maar ik denk, Tom was eigenlijk favoriet. En die versla je dan? Ja, klopt. Hoe reageerden de mensen dan daarop? Ja, die vond het allemaal hartstikke leuk natuurlijk. Denk ik. Joris kwam zijn sport tegen in zijn eigen woonplaats. Dat was in het dorpshuis op Driewegen. En ik zag daar een paar mannen biljarten. En daarna ben ik dat ook gaan proberen. En zodoende is het balletje gaan rollen, zeg maar. Zijn moeder werd beheerder van het dorpshuis. En dat gaf Joris de kans om vele uurtjes te biljarten. En zo is het een beetje gekomen. Maar het is niet zo moeder zo zoon dus? Nee, helemaal. Ik heb er helemaal geen verstand van. Ik weet nu ongeveer hoe het werkt, maar dat heeft wel even geduurd. Maar het dorpshuis was niet genoeg. Joris wilde dichter bij huis trainen. Alleen we hadden de ruimte er niet voor. Dus toen hebben we besloten om het gewoon te bouwen in de achtertuin. Ja, en het bijzondere is, je hebt hem zelf neergezet. Ja, klopt ja. Want hoe komt dat? Ja, ik studeer bouwkunde dus, en ik klus veel, dus ik dacht dat kan ik zelf ook wel. Sindsdien traint hij 2 uur per dag, 6 dagen in de week. Alleen op zaterdag niet, want dan voetbalt Joris als aanvallende middenvelder bij de plaatselijke vereniging DWO. Sinds kort krijgt hij ook les van prof Jean-Paul de Bruin uit Hulst. De nuchtere Beverlander heeft de talenten om het ver te schoppen. Nu is het ineens ongeveer het grootste talent van Nederland nu. Nou, dat niet echt natuurlijk, hè. Jullie blijven nuchter, hè? Ja, nou ja, het is toch zo. Die andere jongens zijn ook hartstikke goed, ja. Maar hij heeft het wel gedaan. Dus ik was wel hartstikke trots. Dan gaan er vast nog meer bij komen, denk ik. En de bouwkundige ook al een ideetje over een grotere prijzenkast? Ja, een grote prijskast aan de muur natuurlijk. Nee joh, oh, en dat zien we dan wel. Ja, zoals beloofd, een zonnige dag vandaag. In de loop van de middag kwam er op sommige plekken wat bewolking bij. Het werd 22 tot 25 graden en dus was het druk op de stranden. Morgen wordt het iets minder warm met maximaal 22 graden en er is minder zon dan vandaag. Tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.